Het is een hele bijzondere dag, maar dat binnen verkiezingsdagen altijd. Dat is voor u zeker altijd. Dus mij werken zeer is het ontzettend volle tariening vreugd. Ontzettend volle inzetting van vrijwilligers op de stembureaus. Het is een hele mooie dag, want het is een mooiere dag dan het vieren van het feest van de democratie, zakeer ik, Sjen. Maar je hoort voor het eerst het wetterskip mij herinneren, maar de stedenverkiezings. Ik krijg het idee dat de stedenverkiezings wordt ondersnijd binnen in Haags geweld. Nou, dat is eigenlijk altijd het lot van de stedenverkiezings. Het pad wat jou beïnvloedt, je kinderen toch heel hard te werken en het goed te doen in de provincie, dat is maar heel iets. Dat wordt altijd sterk bepaald door de landelijke verkiezingen. Ja, Johan gelijk, dit jaar is natuurlijk door de link die de lijn wordt met de Eerste Kamerverkiezings, is dat heel overheersend. Dat hangt van u zo. Ik moet maar zeggen, wij weten dat provinciale verkiezingen binnen. Daar ben we zelf bij. En we weten wat dus belang in deze binnen. En als je dan je eer hing je lid nooit van wet de Tweede Kamer er ook om maakt, wat op het heden bijzonder weinig is en nou en dan. Dan denk ik van, nou dan ben je net goed bezig als burger. Dan moet je zien van wat houdt mij hier dwaande. En dat is zelfs hier is het nog niet eens afhankelijk van partijpolitiek, maar van wat zijn onderwerpen die er toch momenteel. Je bent een van de 26 gemeenten in Nederland die op een nieuwe manier van stemmen tellen gaan. Hoe zal dat precies in elkaar zitten? Ja, het Jereveen en Dantemeerdeel binnen Friesland, die enige gemeenten die aan het landelijk experiment meedoen. Nou ja, ik mag voorop zeggen, het mooiste zou natuurlijk wijzen waarom goed naar de stemcomputer. Hè. Dat is natuurlijk op zich heel vervelend. Maar daarbinnen worden nou een tal experimenten die en bij u houdt dat in dat van de mensen op de stembureaus alleen nog de listen tellen. Hè. Dus per partij, maar net per persoon, wat oors altijd mat. Dan wordt het jaar hinnebracht en dan vannacht wordt het verzegeld in de kluis, in een box per stembureau, voor de steden en voor de provinciale en voor de weddenschapsverkiezings. En manier beginnen er 12 mensen van uw meewerkers, die gaan in groepen van 3, gaan die tellen. Wil ik dan nog even met jou zien, ik naar de verkiezingen van het weddenschap, voor de burger een heel ongrijpbaar iets. Ja, dat is weer. Ja, en dus maar even zien hoe dat nou uitpakt. Hè. Het is in ieder geval voor de weddenschap een stimulans west om een heel plotte nou aanvalliging op haar werk te doen. Friesland had natuurlijk, weddenschap Friesland het geluk dat ze bij een Wouda gemaal en bezoekerscentrum al een plotte uiteenzetten door haar werk. Maar het bleef een hele onbekende bestuurslaag. En de discussie, maar er eigenlijk wel verder met weddenschappen in Nederland, ja, die zal ik gewoon terugkeren. Meestal lang ik weet wat wetenschap is, heb ik wel stemd. Wetenschap is belangrijk, die zorgen dat wij droege voeten hebben, dat we geen wetter hebben. Zeg maar dat we een leuke gebieden hebben om in om te stappen. Soms wat minder leuk, maar we er wat druk in, maar vooruit dan maar. Maar dan ga je dan zeggen naar de lijst die je krijgt, dan zul je toch een lietse regering in het lied. Want het zijn ook partijen. Ik vind daar gewoon het PvdA en de FNP en de VVD. Ja, en daar binnen dat is wat het nog compliceerder maakt, daar binnen ik nog weer themapartijen bij. Dus ik kan me vaststellen dat het voor de mensen ingewikkeld is. Ik voel me wel wat op. Ik heb van de morgen in de krant, al jouw de kranten, daar staan even wat beelden van een aantal mensen op een rij, zitten een hele grote jonge mensen bij. En daar weer een hele prode bij die maken zich net droog over van, nee die stemmen net van, ze gingen zich net in verdiepen, want ze gingen het te droog of ze moesten nog even voort of wat anders. En ja, hou je wel wat aan, dat zeg maar. RTV